Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag, welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands. Ik ben Maurilio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. Minister van Justitie Charlton Hato neemt liever geen risico's met migrantenkinderen zonder geldige verblijfspapieren. Dat zegt de minister in reactie op de oproep van verontruste migranten die menen dat ze met hun kinderen moeten worden herenigd. Curaçao doet net als andere landen haar uiterste best om hun veiligheid te waarborgen, maar de minister wijst ook op de risico's van mensenhandel. Omdat deze praktijk niet te overzien is, is het mogelijk niet verstandig kinderen aan volwassenen mee te geven die niet kunnen aantonen dat het om hun eigen kinderen gaat. En ondanks de vele waarschuwingen komt het helaas nog heel vaak voor dat mensen bellen tijdens het rijden. Dat bleek tijdens de behandeling van verkeersovertredingen bij de rechtbank. Gedaagden vinden de boetes meestal niet rechtvaardig, maar volgens de rechter zijn de regels hieromtrent toch best duidelijk. Zo beargumenteerde een chauffeur dat hij wellicht zijn telefoon in zijn hand had bij een stoplicht, maar niet aan het bellen was. Hij keek maar heel even op de telefoon, zei hij. De rechtbank wilde daar niets van weten en wees de bezwaren af. De uiteindelijke boete werd verlaagd van 150 naar 75 gulden. Het was even onduidelijk, maar de Tweede Kamer heeft uiteindelijk alsnog besloten om de zaak Enya alsnog te behandelen voor de Nederlandse verkiezingen. Dat bleek uit een regeling van werkzaamheden waarbij de planning van de Tweede Kamer wordt vastgesteld. De leden zullen dan de voorlopige begroting van de demissionaire minister van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, die een lening van ongeveer 600 miljoen euro omvat, voor het afhandelen van de zaak Enya. Volgens D66, die het initiatief nam om de begroting eerder te behandelen, heeft de zaak hoge prioriteit binnen het Koninkrijk. Het gaat immers om heel veel geld. Een man heeft toegegeven tegenover de rechtbank dat hij weer drugs wilde smokkelen. Het is al de tweede keer dat deze man wordt gearresteerd en veroordeeld. Enkele jaren geleden is de man al gearresteerd en, zoals aangegeven, veroordeeld voor dezelfde daad. Bij deze gelegenheid heeft hij gebruik gemaakt van een dubbele voering. Hij werd echter ontdekt bij het wegen van zijn bagage die toch te zwaar leek. Bij controle van de koffer werd de drugs onderschept. De man bekende meteen schuld toen hij werd geconfronteerd met de vondst. De man heeft tegenover de politie verklaard dat hij geld tekort komt en 3000 euro voor het smokkelen zou ontvangen. Daarmee zou hij onder andere de schoolkosten van zijn kinderen kunnen betalen. Uiteindelijk is hij tot 9 maanden cel veroordeeld, waarvan 3 voorwaardelijk. En vanaf 1 oktober kent Curaçao een zogenoemde small claims regeling voor civiele zaken. De regeling gaat gelden voor alle civiele zaken bij de rechtbanken op Curaçao, Aruba en Sint Maarten en de BES-eilanden. Bij deze regeling wordt het gemakkelijker om zaken aan te spannen tot een maximum van 10.000 gulden. Daardoor krijgen burgers een betere toegang tot het justitieel apparaat, is de gedachte. De rechtbank heeft speciale formulieren ontwikkeld waarmee burgers een aanvraag kunnen indienen voor een small claim. Dit formulier is te downloaden op de website van de rechtbank. En hiermee gaan we heel even naar de reclame. We zijn dadelijk bij u terug. Censo ta 100% anónimo. Ni CBS, ni e encuestador que ta visitabu, no que sa direito de família em particular. Mas bien, nanta interessa pa colectar informação de totalidade. Pa criar vista correcto e exacto de Curaçao su hogar e habitante nan. Pa instância na Curaçao, hanya bom data, cu qual não por tomar decisão informada. Para nosso país por planificar e desenvolver melhor. Por exemplo, quanto gente empregada e desempregada tem? Den qual barrio? Quanto gas mister de corrente? E quanto tem painel solar? Ora acaba de coletar dados e suma de cifra total, tá desassi de toda informação individual. Família cooperar, sa com censo 23, tapahanha vista total e anônimo. PCI é família aqui, tá cooperar. Abo dambe? Pa nossa com nos tá. En we gaan verder met het extra journaal. Duikprofessionals maken zich zorgen over het leven onder water rondom onze kusten. En de overheid lijkt er geen prioriteit van te maken. Dat zeggen ze tegen Extra. Volgens de duikers zijn er momenteel serieuze bedreigingen voor het leven onder water.
De temperatuur van het water is warmer dan normaal en dat heeft gevolgen voor zowel de flora als fauna onder het water. Verdere schade aan het onderwaterleven heeft ook indirecte gevolgen voor de economie. Bij het verder verdwijnen van de onderwaternatuur wordt het eiland ook minder aantrekkelijk voor duiktoeristen. Minister van GMN, Javier Silvania, heeft een mandaat gegeven om de landfill bij Sanssouci zo snel mogelijk te beëindigen, het liefst binnen 2 weken. Deze landfill, waar voornamelijk karton wordt gedumpt, ligt tegen een drukke weg aan en vormt naast brandgevaar ook een probleem voor het uitzicht in de buurt van Sambil. De landfill staat bekend om de vele keren dat er brand is ontstaan. Hevige brand. Het mandaat van de minister houdt in dat de landfill binnen 2 weken moet zijn verdwenen. Alle afval moet voortaan bij Malpais worden gedumpt. De politie moet controleren of het bedrijf ook daadwerkelijk wordt stopgezet. De politie heeft maar liefst 3 gestolen wagens teruggevonden in de Mondi vlakbij Scherpenheuvel-West. Een van de voertuigen was al bijna volledig geplunderd. De overige 2 voertuigen waren nog redelijk intact en de daders hebben waarschijnlijk geen tijd gehad om het werk af te maken. De zaak wordt momenteel door de politie onderzocht. En Stichting Totolica vierde onlangs haar 50-jarig bestaan. De organisatie is in die tijd gegroeid en kijkt met trots terug op vele successen met projecten voor mensen die geboren zijn met het Down-syndroom of een andere vorm van lichamelijke of geestelijke beperking. Na een mooie kerkdienst zijn de feestelijkheden verder gegaan bij de Kaapsparochiaal Soefisant en onder andere bij Huize Totolica. En hiermee zijn we ook aan het einde gekomen van het extra journaal van 26 september. Morgen zijn we terug met nog meer nieuws. Een fijne dag en tot morgen.